ZVL. Omroep ZVL. Ik sta hier naast Tom Pilaat, voorzitter van tennisvereniging Thiola. Tom, de tennisvereniging is uitgebreid met 2 padelbanen. Ik denk dat je een trotse voorzitter bent. Zeker, ik ben heel trots. Onze club is in mooie mate veranderd. Van 5 tennisbanen naar 3 tennisbanen, 2 padelbanen. En we hopen dat dat voor ons club hier in IJsendijken veel teweeg mag brengen. Helemaal terecht. Ook een trotse burgemeester, kan ik vertellen. Samen kom je verder. En dat toont vandaag met deze officiële opening van de padelbanen. Niet alleen een trotse burgemeester, maar ook een trotse wethouder. Ik heb onder andere sport in portefeuille. En ja goed, het blijkt al, de tent staat vol, ernaast staat het vol. Dat toont heel veel belangstelling en ja, de burgemeester heeft het ook al gezegd. Ik heb het ook gehoord van de voorzitter. Het ledenaantal is sinds de korte tijd dat de baan hier ligt, of de banen hier liggen, toch al met een kwart gestegen. Dus dat kunnen we alleen maar toejuichen, dat heel veel mensen daar gebruik van maken. Dankjewel. Padel is een fatsoenlijke sport. En straks nog een klein demonstratiepotje van Padelgo School Zeeuws-Vlaanderen met 2 ervaren padelspelers. Ik sta hier naast Mats, Bente en Milou. Ik denk dat jullie de jongste padelspelers hier zijn. Ik heb jullie net zien spelen. Hoe ging dat? Goed. Goed. Wat moet je doen als je padel speelt? Overdoen. Overdoen. Je moet de bal... Ja, overdoen. Ja. Je moet de bal dus, je hebt je racket en dan moet je zo pieuw doen. Afgericht met de wind. Ik sta hier naast Patrick Martijn. En Patrick, als tennisser van het eerste uur wil ik niet zeggen, maar heel erg ervaren. En nu padeller. Ik denk dat we even moeten toosten op de opening van deze prachtige banen. ZVL. Omroep ZVL.